Ja, goedemorgen Drakenna en Draken. Ik ben hier aanbeland bij Rob van de Troubadour. We hebben dan eens even de tussenstand, of ja nee, de eindstand opgemaakt. De eindbalans. Ik ben eigenlijk helemaal klaar om de opstekers aan de vastelovens gezet te gaan verkopen. Dus zorg dat je dadelijk of het kleingeld klaar hebt liggen, of in elk geval de puntpas bij de deur hebt staan. Zodat we u dadelijk van een krantje aan een opsteker kunnen voorzien. Maar eigenlijk het belangrijkste erop is dat ze de telefoon uitzet, zoals we live in de uitzending zien. Geluk? Jawel, ik kan me uitzetten, sorry. Goed. Nee, dat mag niet zo, het kan altijd gebeuren. Maar Rob, het was spannend of niet? Het was zeer spannend. Het had sowieso met de run-uitslag ging het op secondes wie snel dat ze hem ingestuurd had. Dus daar zijn er natuurlijk best wel verrassende uitslagen in. En ja, de eindstand is ook duidelijk, voor ons tenminste. Dus wacht af of we aan de deur komen of niet. Maar ik zou zeggen, het is zeer verrassend wat er allemaal gebeurd is. Ik zou zeggen, Wietse, hartstikke bedankt. Echt verrassend? Ik vind het best verrassend, ja. Dat is waar de ganse familie wint. Oh, dat is goed. Ja, dat kan altijd natuurlijk. Ja, nou zo, we weten veel van de vastelovend. Het zal er wel niet samen gedaan hebben. Godverdomme Rob, nu zat dat ding in zo. Dus, ja, we zullen zien wat er gebeurt. Dan zullen we nu eens beginnen met de winnaar van de eerste ronde. De prijs, die zit je dadelijk pas toe. Dus ik zou zeggen, post een schoon foto bij ons op de Facebook pagina. Dan kan de rest van Bezel ook zien wat je gewonnen hebt. De eerste ronde is gewonnen Rob door. Boah, wem is het? Wem is het? Zeg het eens. Nou, niet gek. Ralf Willems. Niet te geloven, dat het snel is geweest, zeg. God, maar ja. Hé. Adam een vierde van de seconde. Ja. God, maar ja, nee. We hebben het goed voor elkaar. Ja, en dan de tweede run. Dat zal papa geholpen hebben. Ja, dat moet wel binnen. Dat kan eigenlijk niet anders. Tenminste, maar de pap had er ook niet zoveel van de wereld. Ja, hij meent het toch wel. Ja, dat is waar. Ja, hij heeft al lang, inderdaad, lang heeft erbij gezeten. Ja, Janine Boots, de zus Rob Rutte en Prins Tim Diersen, maar dat je dan Luc dadelijk wel bij voor de deur verschijnen. En doet me geen plezier. Niet van het pekje ga ik nou die naar pap toe. Dus eet het lekker zelf op. De derde run dan. Ja, dus dat hadden we. Die werd veel voor vastelovend. Je vader misschien ook wel ook. Denk ik. Denk ik ook wel. Dus, En Daantje. de vader kwam er ook geregeld in voor en ik Oh. dus dan kan het ook niet anders dan zo'n ergens een ronde wint. Dat zou wel die run zijn geweest waar Harry veel genoemd is. Ja, denk het ook, denk het ook, denk het ook. Ja, de vierde run. Dan kent ze naar Adorp toe. Sylvia Houwers heeft al, eigenlijk Sylvia Polle tegenwoordig. Ja. Maar de belt zal. Ja. Die wil wel heel graag de prijs ontvangen. Ja, maar ik wel. Dus, en dat met een ruimelse vent, dat is best lastig. Ja, dat kan bieden niet. Hij zal wel niet geholpen hebben. En dan run 5. Ja, dat is toch een prins en een ex-prins wat toch ongeschreven werd. Ruudje dus. Ja, zoals we niet toezien, want dan moest krant verkopen, dus de prijs daar je Tim en Luc wel. Nou, ik weet het beter gemaakt. Ik neem de prijs neem ik dadelijk al mee op de route. Oh ja, dat is ook goed. Ja, ja en dan de zesde run. Weer een aantal Hij prins. daar even op stoom moeten komen. Is ook een gat aaier mensen en bezig. Dus ik snap wel dat het even geduurd heeft voordat hij op stoom was. Han Pieters, Rob Rutte zal dadelijk ook bij dicht voor de deur een schoon pakketje komen brengen. Ja, en dan gaan we eigenlijk naar de einduitslagen, want dat was eigenlijk het moment waar het allemaal omdraait, waarom dat we de quiz heen hebben gezet. We hebben nu de Bezelse vastelovenscanner van 2021. Dat doet pijn. Ja, dat deed Pien, maar we zullen gewoon eens met de vijfde plaats Ja. beginnen, dat liep me wel goed. Nou Rob, ik zou zeggen, geef toe even de vijfde plaats Dan door. zal er eens kijken wem dat is, want nu moet ik niet de bril op gaan zetten. Dat is Dan Reinders. Alweer Daan Reinders? Ja, dus hij weet het. Hè? Ja, en dan? Het lijkt op hier op alsof die... Ja, dat is zo hè. Ja, dat ja, is zo, ze ja. weten het. Maar niet goed, er zit blijkbaar heel veel kennis binnen die familie. Op de vierde plaats. Het de gang was aan de deur staan, want een sneltreinvaart komt er naar zich toe. Paul van Herten en Daisy hebben de vierde plaats behaald. En dan nummer 3. nummer Maar dat drie. kost gewoon een sprit vandaag, man. Ja, dus dat ben je niet zo blij met tegen een ruimer mot. Maar ja,
Mirjam Gierlings-Weijers is derde geworden. Ja, en dan gaat het erom spannen, hè. Dan gaat het erom spannen. Zullen we gewoon de nummer 1 eerst zeggen en dan pas de nummer 2? Ja, dat is ook goed. Ja? Dat is ook goed. Want ik kan ze ook gewoon doorblijven. Dan blijf je op Ruiver. Ja, dan blijf maar gewoon door. Ik wou de Ruiver al niet te druk nemen, maar ja. Op de eerste plaats is geëindigd Nandy Gierlings samen met Roy. Ja, en dan gaat het er bij de nummer 2. Oh, ik Ja. kan ze wel even nemen als ze van de Ruiver afkomt. Ja. Het is nog wel goed. Luc heeft niet gewonnen. Nee, Luc heeft niet gewonnen. Zij ook niet in de top 4. Nee. Maar ja, dan is het een einde voor Gierlings, hè. Ja, we hebben de Aardvors. De Aardvors, Huub, ook toe proficiat en ze zal ons dadelijk een keer neven en aanzien komen. Maak op, want anders nemen we de prijs weer met. Oh, dan zoek je er wel een goede bestemming voor. Mooi, ik denk dat ik die wel bij me heb in de auto. Oh, dat is helemaal goed. Ja, lieve mensen, het was een schoene avond, althans als ik de reacties moet geven. Ik zou zeggen, prijswinnaars, van harte gefeliciteerd. En geef een goed plaatsje tijdens deze vastelavondsdag. En kijk vanavond ook naar de alternatieve revue. En morgen eventueel om 1 uur nog naar de alternatieve sleuteloverdracht en kiekje in de keuken. En dan zou ik zeggen, een schoon weekend en blijf gezond.